Hey, ik ben net uit het interview gedaan. Goedemorgen, we zijn vandaag woensdag. Het is nu 6:06. Ik ga straks naar Gent voor een interview van zij of haar. .nl met iemand die mee in de organisatie zit van het project Zondag zonder vliegen. Als je dat interview wil lezen, go op mijn tijdschrift. Linkje staat hieronder. Wat spanje zijn eikeltjes op de grond lagen en het kan altijd zo leuk om dan op te laten en mee naar huis te nemen. Dus dit is de bescheiden buit van vanochtend. Even een ijzerpelletje. Hey, ik ben net uit het interview gedaan. Met Mylène van Zomer zonder vliegen. Het interview daarvan lees je in zij of haar oktober 2019. Linkje hieronder. Hoe mooi is dat er trouwens op de trein. Met al een hele hoop scholieren. Ik was mijn klas aan het editen. Dus dat is al een beetje awkward. Maar dat is nu gebeurd, dus ja. Je hebt je in en terug gewandeld van de afspraakplaats. Ja, dat is goed voor mijn stappen. En het is niet veel korter met de bus op de tram. Ondertussen ben ik ook het e-book aan het luisteren. Nooit meer te druk. Ik ga mijn Kobo Plus abonnement echt missen. Ik vind het zo leuk om boeken te luisteren. Maar ja, dan ga ik ook terug podcast kunnen luisteren. Dus ja. Proberen om mijn interview verder te herwerken zodat ik straks tijd heb om mijn volledige aandacht aan mijn zusje te geven. Een uur later en het interview is volledig herwerkt. Dit is trouwens een trui die daar ligt. Hij hoort daar niet te liggen, maar dat is nu even zijn plaatje. Ik ga nog even naar richting de bibliotheek. Een aantal boeken. Misschien heb ik al geluk en er ligt het tweede deel van het boek van Lucinda Riley wel in de bibliotheek. Dat zou super tof zijn. Ja, ik heb een rood hoofd, maar gaan lopen daar straks. Het heel land kastanjes gepoft, want het is herfst. En ik hou van gepofte kastanjes. Ik vind dat echt super lekker. Hier ligt er een. Was hij weggevallen? Oké, okay. Die is vanmorgen. Al heel mijn potjes vol. Het enige nadeel is dat mijn vingers stelletjes aan het verbranden zijn. Ja. Hallo, het is nu 9:30. En ik ga slapen. Dus bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren hieronder. En dan zie ik jullie in de volgende vlog weer.